nu? moet ik, maar moet ik. Oh, dan, ik moet dadelijk naar dingen zien. Ik moet dadelijk naar Provaalwijnen, hoe ik het eerste gehaald heb. De fiets? Ja. Wat is er mis met de fiets? Nee, ik kreeg een controlebeurt. Gewoon alles weer goed nakijken. Hé, maar mag ik ook de hand schudden? Ja. Ik heb het vaker gezien op televisie. En ik ben helemaal gek van tijerij. Van tijerij? Ja, heel gek van. Meer van tij of meer van marij? Allebei. Dus dat maakt ook niks nee, zoet. Allebei. Nee. We kunnen hier met van hun kunnen helemaal van boete. Echt hoor? Dat is goed, ja. Dus veldboeket? Ja, veldboeket van 100.000 keer. Van, ik wilde zomaar vieren met dich. Ik heb toen ik 50 ben geworden, heb ik ze op de Fiat gehad. Wie is 24 jaar op de Verlaasboom woonde, heb ik me op Fiat gehad. De Tum en Heidse hebben we mee gezongen. Ik kan daar gewoon echt niet genoeg van krijgen. Kom heel even een klein stukje deze kant op. Dan hebben we iets minder last van de... Geweldig. Is ook elektrisch? Ja. Dat is ook elektrisch, ja. Hey, doe me even een lol. Zet heel even de bril af. Dat ik in de ogen kan kijk. Nou komt de man pas echt tot leven. Ja. Hey, maar waarom is ze er zo'n kunstwerk van gemaakt? Omdat ik gewoon heel veel... Ik haal gewoon ontzettend veel van felle kleuren. En de fiets nog meer op te pimpen. Want wie je een pas haalt, zorgt er niet zo schitterend als nu. We hebben meisje helemaal merten afgegangen, allemaal knuffels gekocht voor een paar cent. En nu ben ik, zeg ik nogmaals, ik heb hem vanaf gisteren heb ik hem precies op de kop af 2 jaar. De fiets? Ja, maar ze worden wel als broodjes opgeladen. Hè. Die fietsen? Elektrische fietsen, ja. Ja, de bedoelt dat ze gestolen weer. Ja. Ik ben er echt heel zuinig op. Ja. Hij heeft wel 800 euro. Hij heeft wel 800 euro gekost, ja. Maar dat is het goed als nee. Ja, maar dan kunnen we ook dagelijks weer de poetslap erin. Geweldig. Hey, wat is het met knuffels? Ja. Ik vind het gewoon geweldig. Ik heb zo verder niets met knuffels, maar ik vind het gewoon geweldig om een fietskrant op te pimpen. Op dat gebied ben ik helemaal gepassioneerd door deze fiets. Ook al wie er nog geen toeters en bellen op zaten. Hè. En dan is er na de rand allemaal met vuur en water opgesprongen. En nu gaat hij naar Provaalwijnen, die schipt hem ook met de verder door. En dan gaan ze hem een controlebeurt geven. Want kijk, de computer nog allemaal goed werken, of de dingen, of de naven nog allemaal goed zitten. Ja. Trappers nog goed vastzitten. Want hoeveel kilometers maakt zich? Ik heb nu op 2 uur tijd 3044 kilometer op de teller staan. Met wat hopen dat het dadelijk aantikt als ik bij Provaalwijnen ben. Hey, en hoeveel dagen in de week zit ze op de fiets? Alleen maar in het weekend dan ga ik met hem toeren. Als ik zo vrij ben met hemelvaartsdagen of met bevrijdingsdag, dan cross ik ook met hem door heel Limburg heen, hè, Pino. En daarbij, ik werk zelf onder de vlag van de gemeente. Ik ben een dienst van Westerom. En we zijn gedetacheerd onder de vlag van de gemeente. En elke dag met een gewende versnellingsfiets, niet met deze fiets, met de fiets naar Hunseleer. En wat doe je voor werk? Ja, soefelen, snijden. Ja. Dus ik best altijd boete? Ik ben geen binnenmens. Ik heb 12,5 jaar in de fabriek gewerkt. En nu ben ik een oud werkcollega aan het helpen. Wat ik nog gerne niet meer kan. Ben ik het hele huis op het knappen van boven te doen. Wow. Links, rechts nog een beetje bierschaven. Ik heb straatwerk voor haar gedaan. Binnen heb ik het hele huis opgeknapt. Dus, en nu vrijdag gewoon ik ga weer helpen. Gaan we met de deuren beginnen. Want ze kan dat zelf niet? Nee, ze kan dat zelf niet meer. Ze is na 2 jaar is ze afgekeurd geworden. Na 2 jaar had Westerom gezegd van zo'n bedrijf is dat bij ons Westerom. Je wordt totaal niet met de minste rekening gehouden of ze nog wel ooit terug een keer een match spelen. Het interesseert Westerom helemaal niks. Het boeit ze helemaal niks. Maar Als ze zelf het maar goed hebben. En dat is momenteel, ja, ik zeg nogmaals van heel eerlijk. Ik ben blij dat ik mijn loon kan verdienen bij de Westerom, maar ik snak heel erg naar het eindpunt om met een pensioen te gaan. ja? Ik moet nog 9 jaar.
En dan hou ik de pin erin en 70 minuten, dan heb ik lang genoeg gewerkt. En dan kon ik echt genieten van mijn dingen. En ik ben nu al vol aan het genieten van de e-bike. Alleen als het niet... Goed, een beetje, maar hij trekt me wel door de wind, dat merk je gewoon. Als we een binnenfiets versnelling, dan moest ze des te hard trappen. Maar dit is echt uniek, echt. Maar doe je door bijna gans Limburg komst met de fiets? Ja, ik ben Lezano helemaal met mijn Zutters geweest. Ja. Dan heb ik kennis gewonnen en heb ik hem daar de accu kunnen opladen. En dan weer terug, ja. Hoe ver komst je op één accu? Hoeveel kilometer? Ik denk dat ik op één accu zeg maar toch als ik flink doorjekker. Ik ben afgelopen zondag in Venlo geweest. Ook met hem. Dan word ik op en af. Van Heidhuizen naar Venlo. Op en af. Hè. Woont ze in Heidse? Gewoon een Heidse. Woont ze in Heidse? Ja. Chic man. Een Heidse. Hey, maar toen zijn ze geen knuffels. Toen ze 3 kinderen, 3 vlinderhondjes. En daar doe ik ook alles voor. Dat zijn die kindjes? Ja, ja. Ja? Ja, eens een hondje hebben ze mij 12 jaar geleden weggesnapt door een husky. De Bierske net, het Bierske heeft helaas niet mogen overleven. Hij heeft maar 4 dagen geleefd. En toen moest ik helaas een pijn op mijn hart afgeven. Oh. En dan hebben we samen, ik met mijn ex-vrouw, ik ben 2 keer getrouwd geweest. Ik met mijn ex-vrouw hebben we dus een muziekstation opgestart, Radio Muziekvlinder. En ik was daar DJ Peter Chelsea. En Chelsea is mijn voetbalclub. Ja, Londen, momenteel doen ze het niet goed, maar ja, hopelijk dat het volgende seizoen wel beter gewoon. Maar ja, dat is zoiets van, ja, het is maar een spelletje. Maar daar hadden ze ook echt Peter met de voornaam? Peter, ja. Ja. En waarom Chelsea, Peter? Ja, waarom niet Manchester United of Liverpool? Manchester, wil ze ruzie hebben? Manchester is mijn aardsrivaal, man. Dat zit hij ook, man. Oh, dus dat die kampioen zijn geworden, dat vindt hij maar niks. Oh, dat is met City. Ik ben in 2017 ben ik in Londen geweest, hè? Met de kennissen van ons. Ik ben in City wonen. Nou, echt die rage enthousiasme wat ze daar zoiets zijn. Maar best ook op Stamford Bridge geweest, ja? Bridge Stadion van, van Chelsea, ja? Dat is echt mooi, ja. En ja, mijn allergrootste idool, en dat zal er altijd blijven, is Eden Hazard. Hij speelt nu bij Real Madrid, maar goed, die jongen komt dan in het spelen. Hij is heel veel geblesseerd. Ja. Maar dat is een beetje de Arjen Robben van België, is dat. Ja, maar altijd geblesseerd. Mij is wel een uniek baltovenaar. Wat hebben we in de bal kan nemen. Maar hij is ook echt een wedstrijd van Chelsea toen gezien? Ja, nog, Chelsea Manchester City. Wie won er toen? Ja, City met 1-0, hè. Kevin De Bruyne, hè. Oh, dus dat, ja. Kevin De Bruyne is van fantastische voetballer ook, van Chelsea naar Manchester City gegaan. Ja. Maar ik weet zo heel veel van voetbal, maar nee, maakt me niet eens niks mis. Hé, maar wat kan ze dat gevoel beschrijven? Toen ze in het stadion zaten en de wedstrijd oren aan de gang en er is een hoop herrie om de gen. Ben je dan op dat moment echt gelukkig? Ik moet zeggen, van mijn racketing ging aardig op neer. ik ben er nooit op de bridge geweest. Dat is echt mooi. Nou ja, en die kennissen van ons ook. De man wist precies hoe de metro liep door Londen. Ja, alleen moest niet Londen hergaan, want dat verdwaalt ze. Ja. kwam ik aan Londen en de man van mij, hij komt uit Michel heb ik gemaakt naar Londen. Ja. Dan kwam ik in Londen aan en op een gegeven moment toen zag ik zo tegen zijn Bobby van... Ja? Ja, dus hij is tegen de Bobby? Ja, ik zeg zo tegen de Bobby, I have a question. Dat zit Bobby zo tegen mij van, yeah, tell me. Do you go to Chelsea? I say, yeah, I'm going to Chelsea, but do you know any bank put money out the wall? And I said, so you were straight ahead. On your left side, straight ahead, on your right side, and you can put some money out the wall. En op een gegeven moment ben ik naar zijn verkoopstand gegaan. Hè. Ik heb zelfs nog foto's toe. Dat was eigenlijk zo'n... Ondanks dat ze verloren hebben. Ik was weer met sensatie met in Londen. Heb je zo'n sjaaltje meegenomen? Chelsea? Sjaal en met de datum er... En een half City, half Chelsea en met zijn vlag.
Dat was echt grandioos. Vertel me nog even wie de hondjes heten, de 3. Teuntje, Teuntje? dat is de jongste. Ja? Wendela. Wendela? Ja. Oké. En Nathalie. En Nathalie. Ja. Waarom die namen? Dat heb ik zelf op internet gevonden. Ja. Oké. Maar Nathalie is de allerkleinste van de familie. Want ik heb toen een ruzie gehad met we waren nog bijeen. Met die ex-vrouw? Ja, en toen zei ze zo, ja, waarom moest een derde vlinderhondje erbij? Ik zeg, ja, dat is alleen maar, kijk, Wendela kan je alleen maar terughalen. Nou, want anders was ze altijd in de nood gekomen. Hij is een ding, hij is alleen maar om het verdriet te verwerken. Ja. Maar Nathalie is best wel een heel fijn, het is een heel fijn pupje, maar het is ook een krengetje. Ja. Als je hier een zin in krijgt, dan biedt ze beginnen knaken. Nou, maar het is echt een heel lief beestje. Ik zal eigenlijk niet meer zonder zijn.